busy sidewalks, dressed in holiday style. In the air there's a feeling of Christmas. Children laughing, people passing, meeting smile after smile. And on every street corner you'll hear silver bells, silver bells. It's Christmas time in the city. Ring, hear them ring. Soon it will be Christmas Day. Strings of street lights, even stoplights, blink a bright red and green as the shoppers rush home with their treasure. Hear the snow crunch, see the kids bunch. This is Santa's big scene. And above all this bustle you'll hear silver bells, silver bells. It's Christmas time in the city. Kijk, zo zie die kerk. Daar heb ze een paar nunkjes bij en een pater. En dan heb ze een groepje wat zangers doen. Als ze naar links gaat, dan zo op een gegeven moment een slechter. Dan hebben ze een bekker. En zo gaat dat gewoon bier. Daar moet je gewoon spannen hebben om zo te maken. Je kunt een hele hoop tijd in zitten. Ook een hele hoop geld. Maar dit is gewoon leuk. Probeer de mensen altijd een heel warm gevoel van binnen te geven. Of niet dat lukt, weet ik niet, dan moet je de lui zelf blijven. Dus de mensen moeten zelf beslissen wat ze ervan vinden. Dat is heel makkelijk. Ik ben Bruno van Bruntschow. Ik sta bekend in Zwamen als Bruno. En omdat ik zeespan rijd. Meeste lui in Zwamen die kennen mij. Boterhammeun begin ik ook om langzamerhand een beetje bekend te worden. Waarom ik dat doen? Nou, hoe moet je dat zeggen? Ik wil gewoon eens een keer een paar weken van het jaar helemaal van de zware af zijn. Alleen maar puur spas hebben. En voor mij is Kerstmis puur spas. Het gaat zich gewoon om het warme gevoel wat ze moest krijgen. Ik kreeg hier bezoek van andere mensen die komen aan de voordeur. Mogen van naar binnen komen kijken. Dan hebben ze kindjes bij zich.
Ja, voor mij mocht zo rustig naar binnen komen. Iedereen is hier welkom. En als die kindjes hier binnenkomen, het eerste wat je opvalt is in die kerstboom, daar zitten lekkertjes in. En ieder kindje is gek op lekkertjes. En die weten ook dat de echte kerstman, die heeft altijd lekkertjes klaarstaan. Dus dan zeg ik ook, pak u maar een lekkertje. En dat is moog rustig van Brun. Maar dan zeg ik wel direct bij, dan moet je wel tegen de tijd dat het kerstmis wordt en de kerstman komt, moet je een glaasje melk en een keusje klaarzetten. Dat is puur en alleen voor de kerstman. Ik zelf, als ik nog een krijg mogen kiezen, was ik als kerstman geboren. En dat is mijn tijd, dat komt helemaal niet meer aan. Dat wat ik in huis heb staan, dat is puur en alleen sfeer. Mijn werkcollega's, mensen die me kennen, die verklaren me voor gek dat ik zoveel geld aan uitgeef. En dan moet iedereen zelf weten. De ene heeft maar 1 kerstboomje staan. De andere heeft iets meer. Ik geef toe dat ik gek ben met kerstmis. Ik versier letterlijk en figuurlijk alles. Het ergste wat ik vind aan kerstmis, dan moet ik weer denken aan eierluik. Eierluikjes die op een verzorgingstoes zitten. Of die alleen toe zijn. Als zo'n mensen eens een klein beetje meer aandacht zouden krijgen rond de kerstmistijd, dat is gewoon super. Er hoeft geen cadeautje aan te zetten. Het is puur en alleen, gang even op bezoek. Ik zelf doe dat ook. Voor we binnenkort hier in Zwaam hebben voor een kerstmarkt. Die heeft mij nemens gevraagd om naar een bejaardentoes te gaan. Maar ik doe dat. En waarom doe ik dat? Omdat ik die oude luikjes voor haar de eiertijd terug wil halen. Een keer bij de kerstman op een schoot zetten. Of een knuffel krijgen van de kerstman. Ik ben nog wel een vrij grote kerstman, dus ik moet mij zo bukken. En dat is dus het leuke wat ik ermee bedoel met de warmte wat mensen moeten geven met kerstmis. Geef elkaar een hand, geef geen voet. Het schoonste is, heb elkaar lief. En neem eens een beetje aandacht voor de mensen die het niet meer, ja, wie moet je dat zeggen, die wat geen kinderen meer hebben, die wat in de verzorgingstoel zitten. Denk daar ook eens een keer aan. Ik doe het. Ik hoop dat ik een beetje de mensen kan infecteren met wat ik hier doe. Maar ja, boete dat, kerstmis, mijn tijd, mijn baas weet dat dat mijn tijd is. En niemand anders kunt me gaan met een tijd. Ik hoop dat dat bij jullie ook allemaal zo is. En ik wens je van harte, maar ook uit de bron van mijn hart, hele schoon kerstdagen. En ik hoop ook een goede roodje voor het nieuwe jaar. Meer heeft Brun niet te vertellen. Ik hoop dat dat genoeg is geweest. Jongens, ik wens je dag.